Na wikidisi in one of de afleveringen voor de straat, een beetje een kwestie voor smalkalde kon na in het programma. En tide a bestuur voor stichting smalkalde bij een petitie in naar een president voor een lobby kondre. En na petitie de bij actie a regering aandacht voor situatie in een gebied waaronder Watra, Faya, nanga voor make them passie. Want dit ma op den beschikking, maar dit ma normaal bouw omdat Watra no de, Faya no de en bepaalde passieschrijven no de begaanbaar naar in een project. En ben je aanwezig en wat je go bakken naar een momenti, ben je maar bij die petitie in naar een president voor Sranang, Desiree Delano Bouterse. Over geschetste demotivatie willen de eigenaren hun percelen echter toch nog in cultuur brengen. Ze gingen dus over tot het oprichten van een stichting waarbij aan de vertegenwoordigers mandaat is verleend het nodige te doen om tot een oplossing te geraken. Gesprekken met verschillende instanties, waaronder het ministerie van Ruimtelijke Ordening, Grond- en Bosbeheer, Justitie en Politie, de DC van het district Para, de landmeter en verschillende banken boden echter geen soelaas. Alleen SPSB werd namelijk bereid gevonden hulp te bieden, maar ook die bereidwilligheid bleef slechts bij beloften. Ten einde raad richten wij ons tot u met het beleidverzoek uw invloed aan te wenden om te komen tot duurzame oplossing van volgende knelpunten. Ontbossing van ten minste de straten, zodat het project toegankelijk wordt. De belanghebbenden kunnen hun percelen dan bereiken om deze te onderhouden en in cultuur te brengen. Het aanleggen van nutsvoorzieningen, zodat de mensen hypotheekleningen kunnen sluiten bij de banken om te kunnen bouwen. Het verstrekken van zachte leningen aan met name de minder draagkrachtigen, zodat ook zij kunnen bouwen. Bijvoorbeeld de SRD 50.000 bouwlening. Het laten verwijderen van de occupanten die zich percelen van andere rechtmatige perceeleigenaren illegaal hebben toegeëigend. Uw hulp in deze zal ons een heel grote motivatie zijn om het gewenste doel te bereiken, namelijk het bewonen van dit project door ons, de perceeleigenaren. Wij rekenen op uw medewerking en zeggen bij voorbaat dank. Hoogachtends namens alle belanghebbenden van de Stichting Ontwikkeling Smalkalde, het bestuur, voorzitter Guido Hart, secretaris de heer Antoni en de penningmeester de heer Alvarez. Bijlagen alle correspondenties, lijst met handtekeningen en van alle belanghebbenden. Wil ik u dit overhandigen. Ja, dankjewel. Ik heb het goed begrepen wat hier staat. Maar één ding, over hoeveel mensen gaat het ongeveer? Het gaat om ongeveer 1200 percelen. 1200 percelen. En u heeft de opmerking vooraf gezegd dat de grond al bezwaard was en het is toch uitgegeven? Nee. Wat Nadat was het was, ja, oké. Maar het is nu opgeheven. Het is intussen opgeheven. Het is is opgeheven, Ja. want dat was een beletsel om bij de bank te gaan. Dus iemand had al dat bezwaar, dat is opgeheven. Dat is opgeheven. Dus alleen die punten die nu Die staan, nu daar die staan, spelen. dat Aboom. spelen. We hebben weinig tijd, ik kom net van de president, ik moet weer naar hem. Dus u heeft geluk. Ik zal dit direct onder zijn aandacht brengen. En hopen dat hij direct kan oppakken, want hij begrijpt hij heeft een heleboel. Maar ik zal dus dit nadrukkelijk onder zijn aandacht brengen, hoor. Ja, wij Bedankt geloven in hem. en succes Alsjeblieft. verder. Aboom. Bedankt. Het is namelijk zo dat wij in 2015 beschikkingen hebben gehad voor de percelen van Smalkalden. Het was meer dan 800 mensen die een beschikking hebben
die te Smalkalden een perceel hebben. Maar de percelen waren in die tijd bezwaard. Maar de bezwaring is opgeheven. En op een gegeven moment is de plaats overwoekerd met bos. Maar dat is niet alleen het probleem. Er is ook zijn geen nutsvoorzieningen. Dat ontbreekt er daaraan. Maar toen hebben we is er een stichting ontstaan. Stichting Ontwikkeling Smalkalden hebben we opgericht. Waar ik de penningmeester van ben en ook de initiatiefnemer. Vorig jaar, ik kan me herinneren dat jullie vorig jaar in Oseer bezig waren met de registratie van degenen die een perceel daar hebben gehad. En ook bezig waren met de registratie voor degenen die wilden dat dat gebied schoongehouden moest worden. Hoe ver is het gekomen sindsdien? Er was heel veel bedrijvigheid daarna. De mensen hebben gehoor gegeven aan de oproep van de stichting. Maar op een gegeven moment, je kan maar niet blijven schoonmaken. En ook als je plant, worden je dingen weggedragen. Ja, het wordt weggedragen, waardoor je raakt ontmoedigd. En je kan niet bouwen, want er is geen water, er is geen licht. Er is geen water en licht, ja. En hebben jullie al eerder aan de bel getrokken over dit probleem bij de overheid? Ja, vandaar dat ik zeg, we hadden vergaande afspraken lopen dat er alvast modelwoningen zouden komen. Dat is een jaar terug, precies een jaar terug, in februari vorig jaar zouden we een MOU tekenen met de SPSB-bank. Maar daar is er heel weinig van gekomen. Men heeft zich niet aan de afspraken gehouden die we gemaakt hadden. Wat zal er nu gebeuren? Jullie zullen de petitie indienen. Wat verwachten jullie? We verwachten, we dienen de petitie in om aandacht te vragen voor het probleem van de tussen 800 en 1200 eigenaren van Smalkalden. We vragen eigenlijk daarom dat we de petitie indienen. We willen eigenlijk aandacht vragen voor ons probleem. We hebben een probleem. We kunnen daar, je kan daar niet komen. Zijn er al gezinnen of zijn eigenaren al begonnen met bouwwerkzaamheden ondanks het ontbreken van nutsvoorzieningen? Ja, er zijn mensen begonnen. Mensen hebben al bijna een heel huis daar staan. Je hebt mensen die echt een karig huis hebben gebouwd en die wonen op het project. Ja, ongeveer 5 gezinnen wonen al daar op het project, zonder water, zonder licht. Het is iets van een ieder. We zijn hier namens al de 1200 eigenaren, zijn wij hier. Ja, nee, maar van de percelen die uitgegeven zijn, zijn wij hier. Wij hebben de voortouw genomen en ik wil u allen bedanken dat u hier aanwezig was. En volgt u eigenlijk ook de berichtgevingen van het bestuur. Ik wil u dank zeggen bij deze. Ik wil toch ook even zeggen, wij zoals u ons bedankt, zo wij allen belanghebbenden. We bedanken ook het bestuur voor hun inzet. Met alles eromheen en dat ze zich toch nog voortzetten dat we alles rond kunnen krijgen. Dag en nacht, jullie worden ook bedankt namens alle belanghebbenden. Oké? Orlando is mijn naam en Philip is mijn vader. De straat.